Hello, Mary Lou. With my heart, sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew Mary Lou. Dus Koflien kwam er op Facebook een groep, ik ben in Jouster, maar echt honderden, duizenden foto's. En toen kwam ik wel wat oude foto's van bandleden zien. En ik speel altijd al eens een keer maar de gedachte om dat Jouwer toch wel een groot aantal bands hier, om die eens te contacten. Het is natuurlijk wel heel bijzonder. Het brengt wel bepaalde herinneringen waarom. En ja, we hebben een protte wil eigenlijk. Het libbert wel, zo'n reunie van oude bands. Wat vind je ervan? Ja, nou ja, dat is natuurlijk wel logisch. Ik bedoel, het is al heel Koflien. Misschien we praten voor. 66, dus al sowieso 44 jaar lang. Dus en dat mensen wat ouder worden, ja, beginnen toch wat meer naar vroeger te denken. Dus zoek maar naar Facebook en zoek maar naar de foto's die bij waarom komen. Dus daar valt dit eigenlijk een beetje onder. Is het voor jou nou ook dreig om het weer op te pakken, dat muziekmatch? Nooit maar rustig weten, dat voelde net mooi de eerste keer. Ik denk hoe dit komt, maar daar zijn we alle drie wel een beetje bang voor. We hebben direct gekend zijn, we door mij, we willen eerst maar zien want dat het een beetje lukt, want we willen net oud gaan en we willen net hier voor al die jouw systeem wat iedereen kent nu zegt, dat we hier veraapt staan natuurlijk, dat doe je net. Maar toen na de tweede keer dat we het oefenen weer, ja, dan weer die oude nummers, die zitten er allemaal weer in. Maar Jouwer wil wel een bakermat van de populaire bands in die tijd. Ja, die zijn natuurlijk al uitwaaid door heel Nederland. Er zijn van de size bands komen per uit Amersfoort, Epe, ja, hoe dan komen ze bij, zeg maar. Nou ja, ik heb een aantal repetities heb ik gezien en dat had ik hun enthousiasme zag en de manier waarop ze zich helemaal surf aan het repeteren zijn. Maar ik zeg, dat klinkt echt fantastisch, dus dat komt helemaal goed.